Ik heb hem hierin zitten. Maar dan moet hij nog van het net in het bakje. Oh. De distelvlinder. Ik heb hem te pakken. De boswachter is een beetje verliefd. Hoe langer ik er naar kijk, hoe mooier ik hem vind. Die details in die vleugels. Een bijzondere verschijning. Een krachtpatsertje ook. Dit hele kleine vlindertje vliegt een bizarre afstand. 4.000 tot 5.000 kilometer vanuit Afrika. Wel met de wind in zijn rug, want anders haalt hij dat natuurlijk nooit. We kennen het wel, hè, dat we af en toe zo'n Sahara-windje hebben. En dat onze auto's dan onder een beetje rode zand zitten. Nou, dat is eigenlijk zo'n windje hebben ze nodig om die overtocht te maken. Hè. Dwars door de woestijn, over het vasteland. Ja, en hoe harder die wind waait, hoe verder die komt. En uiteindelijk zit hij hier, ook in Nederland.